gewoon een wiets vertellen wat het is. Ik werk nog in het kerkraad, ik moest er zo om lachen, ik herkende hem waarschijnlijk allemaal. Maar dan zei de man wat de politie belt van hé, er staat zich hier een te roepen en dan zei hij wat roept hij dan? Ja, dat vind ik zo geweldig. Dat vind ik zo, oh dit koosje man hé, dit koosje man. Nee, dat vind ik zo geweldig, er staat zich een te roepen wat toen had. Hij hoorde een doen net met de toezaksteket van trekken of masturberen of... Oh, die idee, dat heb ik bij mij klachten zo aan. Ja, ik zou zeggen, Lam, ik weet niet waar het begint. Ik pas me aan. Hou maar op die kist. Weer als ik kwam. Het eerste nummer op ons vandaag. Ja, Jorrit dacht ik dit jaar, 30 jaar geleden dat solliciteren moet komen en ineens ontstonden allemaal Limburgstalige bands.